Bij Volendam speelt Klaus Veerman hier in een witte shirt, die furoren maakte bij Sittard en later ook uitkwam voor VNL in blauw-wit. Hans Kerboes had de taak gekregen om de krachtpatser in toom te houden en ondanks deze score lukt dat redelijk. Cesar Volendam was een gelijkopgaande wedstrijd. De ploeg uit Beek kwam voor het eerst op voorsprong na deze score van Michael Schubert. Lange tijd bleef de wedstrijd spannend en gelijk opgaan. En dat zag ook de ex-trainer en ex-keeper van Sittard, Ton Velraat, wiens zoon tweede keeper is van Cesar. Met nog 2 minuten te spelen leidt Volendam met 1 doelpunt verschil. En het is Roy Meerte die op dit moment 24-24 scoort. Maar keeper Bart Sille is kansloos op deze bal vanuit de rechterhoek. En dan weet ook trainer Lou Reupsaat dat Cesar nog minder dan 1 minuut heeft om de gelijkmaker te scoren. Uiteindelijk is het Stanivikovic die 25-25 laat aantekenen. En dan is het angst en beven op de tribune, want Volendam heeft nog 40 seconden om de winst mee terug te nemen naar Noord-Holland. Ondertussen is in de ploeg gekomen Fred Kerboes, de tweelingbroer van Hans. En die is belast met het bewaken van Veerman, die met 6 seconden op de klok Volendam naar de overwinning kan schieten. De bal komt uiteindelijk niet bij Veerman terecht en het is Bart Sille die zorgt voor de 25-25 eindstand met een geweldige redding. De laatste bal, dat was alles of niks en dat moest goed. Ik had geen zin om hier met 0 punten weg te gaan. Je hebt de laatste minuten gespeeld, hectisch? Ja, ze wisten al dikker geweest en voor dikker gewonnen. Ik denk alleen als er door, wat ze zei, zo Klaus Veerman, als ze door mocht eten, dan denk ik dat er een probleem heeft gehad. Voor Klaus Veerman of voor dich? Nou, voor Klaus Veerman, want dat was omgegangen. Hij mocht de laatste seconde natuurlijk niet scoren. Hè. Wie belangrijk is het punt van vanavond? Ik denk dat het een heel belangrijk punt is. Ik hoor net dat Hellas verloren heeft van Swift Arnhem met 36-34. Dat betekent dat we nu gelijk staan met Hellas. Allebei 5 punten en Swift Arnhem komt er met 3 punten achteraan. Dus dat biedt nu alle perspectief voor de komende 4 wedstrijden. En een kostbaar puntje vandaag. Een heel kostbaar punt.